Hoi iedereen, welkom bij mijn allereerste video. Ik ben Shania en ik ga vandaag een tag question doen. Omdat ik dacht, dan is het al een leuk idee voor mijn eerste video. Als een introductiefilmpje en dan kunnen jullie mij misschien wel een beetje leren kennen. Niet meteen judgen, want ik doe dit zo'n eerste video en ik ben er nog niet heel goed in. Dus laten we beginnen. Vraag 1. Heb je huisdieren? Nee, ik heb geen huisdieren. Ik had wel 2 cavia's, maar die zijn dood. Vraag 2. Noem 3 dingen die dichtbij zijn. Een drinkbeker. Die trouwens echt heel leuk is. Een Ariana Grande luchtje en mijn telefoon nog een keer. Hoe is het weer nu? Is zoals altijd in Nederland. Het is heel toevallig. Het is bewolkt, maar niet echt bewolkt. Zonnetje schijnt wel licht. Scheren, je moet eerst waar ik blij mee ben. Rijden en zo ja. Heb je wel eens een ongeluk gehad? Nee, ik rijd niet, want ik heb nog geen rijbewijs. Ik ben er nog te jong voor. Ik heb dus ook nog geen ongeluk gehad. Hoe laat was je vanochtend wakker? Ik was 7:30 wakker, want ik moest 9 uur vertrekken om naar school te gaan. Wanneer heb je voor het laatst gedoucht? Gisteravond. Ik ben echt een avonddouche. Ochtend heb ik meer tijd voor, maar ik vind het ook echt totaal niet fijn. Wat is het laatste film dat je hebt gezien? Two hours later. Vraag 8. Wat staat er in je laatste sms'je? Maar dan doe ik dus gewoon een WhatsAppje. Was? Ja, deze was wel makkelijk. Ik kreeg het van iemand binnen. Ik ging over een examen toetsen. Wat is je ringtone? Gewoon een standaard icon, ringtone. Ben je wel eens in een ander land geweest? Ja. In Frankrijk, Holland geweest en in Nederland ook. Hou je van sushi? Die gaan me echt wat gek verklaren of ik krijg zoveel reden van waarom hou je niet van sushi? Maar ik vind sushi echt ranzig. Waar doe je je boodschappen? Mijn ouders doen boodschappen en die noemen dan in de diepzing zoals Albert Heijn, Plus, Bas van Heijen. Heb je ooit medicijnen geslikt om eerder in slaap te vallen? Nee, dat ben ik ook niet van plan. Hoeveel broers en zussen heb je? Ik ben enig kind. Heb je een computer of laptop? Zeg maar een computer die we in de woonkamer hebben, die we dan delen met z'n allen. Ik heb een laptop. Hoe oud word je op je volgende verjaardag? En we komen toen die 15. Vraag 17. Draag je een bril of lenzen? Ja, pas hier. Kijk. Ik draag me eigenlijk bijna nooit wat lenzen, maar die heb ik niet meer. Vraag 18. Verf je haar, zoals jullie zien. Dit is niet natuurlijk wel. Ik verf dus mijn haar. Ik heb ook een aubergine kleur gehad, een roodbruin, blonde highlights, een lichtbruin gehad. En dan nu dit, en vandaag krijg ik 3 kleuren, want het lichtbruin wat ik hiervoor had was nog niet uitgekleurd. Ik ben even plan vandaag te gaan doen. Ik zit thuis, ik ga zo naar Prins en Break kijken. Vraag 20. Wanneer heb je voor het laatst gehuild? Ik hou tegenwoordig echt om alles. Wat is je favoriete pizza beleg? Pepperoni. Een hamburger of een cheeseburger? Cheeseburger. Dat is ook wel dat ik van die hamburgers neem. Heb je wel eens een nacht doorgehaald? Heel vaak. Niet van meestal. En ook niet echt van huis gemaakt of dat soort dingen. 24. Wat is de kleur van je ogen? Bruin. Kijk. Bruin. Dan kan je het niet noemen. Vraag 25. That's the last one. Kun je het verschil proeven tussen Pepsi en cola? Yes, I can. Pepsi is meer flauw en Coca-Cola is echt de echte cola. Dit was mijn eerste video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden en dat jullie hebben genoten. En ik hoop dat ik het goed heb gedaan voor mijn eerste keer video opnemen. Dus mijn camera is uitgevallen, want hij is leeg. Dus het kan zijn dat het beeld nu wat slechter is. Wat ik dus wil zeggen was, als jullie nog tips hebben of jullie hebben nog ideeën voor me voor filmpjes, dan even below. Help me, want ik bedoel, dit is mijn eerste filmpje, dus het is niet echt perfect. Hoe vaker ik het doe, hoe beter ik waarschijnlijk word. En ik ga van alles doen, vloggen, tutorials. Dus als jullie ideeën hebben voor mijn volgende filmpje, laat het me weten. Like, duimpje omhoog. Volg me op Instagram en op Snapchat bij me toevoegen. Ik heb ook onder in de beschrijving. En ik hoop dat jullie het leuk vonden. En tot de volgende keer. Mwah!